Over die week gesproken, hebben jullie dat leuke Little Hymns meegenomen? Nou. Vertel maar. Ja, nou, ik heb zoveel leuke dingen. Eén ding mag je noemen. Mijn feestje wat toch nog was gekomen. Mijn kleine corona-proof feestje. Zodat ik mij toch nog jarig voelde. Het was niet op mijn verjaardag. Maar in ieder geval wel het gevoel gehad dat ik jarig was. Dus dat was mijn hymn. Wat heb je gedaan dan? Een klein wijntje gedronken. Een heel klein wijntje? Ja. Zo'n glas. Met mijn vriend en mijn moeder. Ah, dat is inderdaad wel een corona-proof feestje. Ja, ja zeker. Ja. Dat was jouw Little Hymn van deze week? Ja. En Rick? Nee, en jij? Oh, ik. Dat zal ik hier doen. Doe jij maar. Nou, ben ik heel benieuwd. Ik heb namelijk niks bijzonders, dus dat kun jij mooi afsluiten. Nou, zoveel bijzonders heb ik ook hier. Je hebt toch wel één ding meegemaakt wat toch wel leuk was? Nee, eigenlijk niet. Oh, ik heb trouwens nog wel wat. Ja, ik ben nou te laat, ik ben al geweest. Oké, sorry. ik heb oprecht niks leuks meegemaakt, maar ik wilde wel iets van een Little Hymn uitdelen. En dat gaat dan nu gebeuren naar iets wat nog niet gebeurd is, maar wat nog moet komen deze week, namelijk morgenavond. Oh. Ja. Namelijk de allerlaatste uitzending van een van mijn lievelingsprogramma's. Ah, Zondag met Lubach. Ja. Dat is heel jammer, vind maar ik dat. Maar het is elke keer de laatste keer en dan komt hij weer terug. Nee, dat is niet waar. Jawel. Nee, dat is niet waar. Oké. Okay. Nou, er wordt één keer gezegd van dan ga ik stoppen. Ja. En dat is nu. Echt voor het echt. Ja. Want voor afgelopen najaar, toen had hij zeg maar definitief een soort van laatste echte seizoen. Ja, dat dacht ik dus. En toen heeft hij gezegd van in het voorjaar rondom de verkiezingen, dan doe ik nog één seizoen. Ja. En dan stopt het. Ja. Nou, dat was dus dit seizoen. En de verkiezingen zijn geweest natuurlijk. Ja. Dus dit seizoen loopt ook ten einde. En morgenavond is dus de laatste aflevering te zien. Maar het is wel een beetje sad eigenlijk, nu dat zonder dat publiek en zo. Er is niet echt een klapper of zo. Ik vind hem zo goed dat het toch leuk is om naar te kijken. Maar ik snap wel dat als je piekt, dat je wel een keer moet stoppen. Ja. Ik heb een heel klein fragmentje meegenomen van Zondag met Lubach van vorige week. Terwijl dit seizoen ging natuurlijk over de verkiezingen. En er is even een klein fragmentje van de introductie van de aflevering van vorige week. En de aflevering van vorige week was natuurlijk de eerste aflevering na de uitslag van de verkiezingen. Ja. Even luisteren hoor. Ja. Goedenavond, radicaal rechtse boefjes. Welkom bij Zondag met Lubach. Veel nieuwkomers die stemmen niet gewoon maar wat, hè? Ze bereiden zich echt voor. CDA heb ik ook een beetje gelezen. D66 heb ik ook gelezen. VVD ook vind ik heel erg interessant. Luister vriend, zo doen we dat niet hier. Hoe stemmen werkt is, je kijkt wie vind jij een lul. Dan zoek je op wie vindt diegene ook een lul en daar stem je op. Dat is de Nederlandse democratie. Wie niet echt een topweek had, was Hugo de Jonge. Die wilde gaan stemmen, maar hij had een verlopen paspoort meegenomen en moest dus weer terug naar huis. Achteraf vond Hugo dat zelf ook stom. I'm only human after all. Dat is maar weer bewezen hiermee. Wat zegt hij nou? Are you only two met een bal? I'm holy human, Emerald. Nou ja, daar komen we niet achter. Zijn Engels is ook gewoon niet zo goed. Uiteindelijk is het ook maar een mens. Ja, ik vond het leuk. Ja, misschien het dat het daarom ook misging met dat bestellen van die coronavaccins. Ja, het is only human after all. Ja, dat maakt helemaal niet uit. Doe maar twee. En ja, morgen dan de laatste alweer. Nou, sad. Dus mijn Little Hymn. Oké. Okay. En die voor jou. Ja, mijn Little Hymn die gaat ook uit naar iemand die iets heel belangrijks heeft gedaan afgelopen week voor mij. Namelijk mijn haar helemaal geblondeerd. Dat is vanmiddag gebeurd. Dat is ook echt het enige dat heel erg speciaal was eigenlijk dat noemenswaardig is. Nou, Miguel. Bij deze gelukkig nieuw haar. Happy new hair. Dankjewel. Ja, mijn kapper Thierry in Nijmegen die heeft mijn hele haar vanmiddag weer onder handen genomen. Ja. Oké. Okay. Ja. Ik vond het wel erg naar rechts. Thierry B. Extreem rechtskapsel. Ja. Nee, inderdaad, mijn Little Hymn die gaat dan uit naar inderdaad Thierry. Ja, met een klein snorretje hier. Godverdomme. Hey. Dankjewel dat je het leuk vindt, Rick. Ja, het ziet er goed uit hoor. Helemaal grijs. Ik word er gewoon grijs van. Mag ik dit even met je delen? Ja, is ook goed. Leuk. Ja. Delen jullie hem ook even? Duimpje omhoog en zo. Familie, vrienden, iedereen.